Want je beiden bent familie? Ja, ik ben broers. We zijn broers? Ja. Oké. En ik zou jou wat willen vragen over het kloosters en het lidmieren vroeger. En ik kan ook proberen dat het Westgetijers te doen, maar daar ben ik nooit zo goud in. Nee, dat valt niet met. Daar valt niet met. Dat moet je wel als kennen. je daar niet in opgegroeid bent, dan Dat is stoer voor mij als Fries. dat is moeilijk te leren. Ja, precies. Maar dan heb je ook dat er weer Friese woorden doorheen haalt. Precies. Maar ja, het Westgetijers dat zit ook een beetje op het Fries aan, hè? Het gaat wel weer wat van elkaar. Precies. En je zijn broers, ben je beiden opgegroeid in het kloostersdialect of Ja, in kloosters en in Stroboskers. Stroboskers? En dat Ja. is anders als... Zit met andere woorden in. Ja. Oké. Ja. Heb je voorbeelden? Of, Ja, dat wordt nog een beetje moeilijk om zo'n voorbeeld te noemen. Hè? Dan, ja, we praten natuurlijk ook wel Fries. Want men die komt van de Rode Ham. Oh ja. Dat is Friesland. Ja. Dus die praten we Fries. Ja, hij die komt hier vandaan. Die praten kloosters. Precies. Ja. Ja, ik heb ook al van de anderen gehoord, de man die komt hier vaak weg en de vrouw dat is allemaal import. Zeg maar, of- Ja, dat is wel Vaker voor- regelmatig hier voorkomen. Ja. Oh ja. Ja, precies. Ja. Ik had wat vroeger ook grote gezinnen hier. Hè? Ja. 7, 8, 9 kinderen. Ja, Ja. goed, bij onszelf waren ook 7. Zeven. Ja. Ja. En die andere vier die wonen hier ook nog? Of, Nee, we hebben allemaal verhuisd. Oké. Dat komt, ja, hier nog hartstikke geen winkels meer of zo. Hier is eigenlijk niks meer. Nee, heb ik ook al gehoord. Alles is voortgaan. Ja, vroeger waren wanneer allemaal bakkerijen en zo. Ja, hier waren vroeger 7 bakkers. Ja, Ja. 2 groenteboeren, een slager. Ja, van alles was hier wel. Maar het is allemaal weg. Waarom is dat? Want hier wonen nog altijd wel mensen. Ja. Ja, klooster en Stroop is met een andere dikke 1100 mensen. Dat kan toch wel in een bakkerij, Nee, dat is te klein. dat is te klein. Valt er tegen. Mensen gaan allemaal andere dorpen te winkel. Ja. Ja. Wat voor dorpen ga je dan heen? Ik ga meestal naar Srusterveen boodschappen. Serieus te Ja, ik moet zelf weer bij de post, dus ik ga boodschappen bij de post. Ja, Oké. soms even naar Kolm of zo Ruisterveen ook wel eens. Ja, Bepaalde Precies. dingen die je niet krijgen kerst in bij de post. En, ja, zo schoenen en kleren. Dan moet je weer naar een ander dorp. ja, precies. Het is allemaal een beetje met elkaar verbonden dan. Ja, Ja. En het kloosters, dat is eigenlijk ook een beetje een mengtaal tussen het Fries en het Grunners, niet? ja, het is wat mengtaal en ja, het heeft ook wel wat van het Kolmers, het Boeremers, Ja, hè? Visvliet. Ja, Ja. en nou, zoals het Boeren en de Kolmerpomp en die plakken, ja, die hebben hun eigen dorpsdialecten ook weer. Ja. Er komt wel veel tegen hier in de omgeving. Dus het kwam dat het alles een beetje onder het Zuid-Lauwerlands hoort. Ja, Dat is eigenlijk één groot dialect. Dat is een beetje Westerkwartier, een beetje Fries er doorheen. En Ja. dan, nou, en het noorden van Duitsland en zo, daar praten ze ook nog wel eens wat Ja. in onze taal. Als het over de Duitse grens komt, nou, ik kan het hier ook nog wel een beetje verstaanbaar maken met het Stroboskers en kloosters. ja? Ja. Ja, Oost-Friesland en zo. Ja, Dat- Oost-Friesland. De protelu ook nog plat, hè? Ja, ja. Oost-Fries plat, ja. ja, Dan ben ik een paar weken geleden West in Ditsemer verlaten. Ben ik bij een oude man met een paar vrienden uit Grun West. ja, Maar hij was zo oud en hij heeft zich terug. Ik heb me teruggetrokken, zei Ja. hij. En ja, ik kon hem helaas niet opnemen. Maar in Zaterland, de protelue nog Fries, daar heb ik ze wel opgenomen. En dat was Oké. echt Fries. Dat is Ja, ja. heel apart om dat in Duitsland te horen. Maar dat is heel anders Fries als dat West-Fries van hier. Ja. Hè? Dat, maar hoe heet die man die gaat bij de kloosters langs? Die komt daar ook wel die kanten uit. Maar van buitenpost. Maar Douwe. Oh, Douwe Veenstra. Douwe Veenstra, ja. Ja. Douwe Veenstra, wat is dat met? Douwe Veenstra? Nou, die interesseert hem heel erg voor kloosters. Oh, En nou, die gaat ook wel, nou ja, de Noord-Duitsland heen. Ja, Denemarken. En dan gaat al die aan kloosters bezoeken. Hij oh. is gepensioneerd, dus hij heeft wel aan het idee. Dan hoorde je ook al vaker plat. Als je bij die Ja. kloosters langs hoort. Ja, Maar die is ook weer heel geïnteresseerd in de kloosters van Aduard. Oké. Kijk, daar staat nog een gedeelte van overeind. Ja, Aduard is heel oud, hè? Ja. En, Daar ben we vorig jaar op een fiets heen geweest met het museum hier, ja. met bestuur. Oh. En een rondleiding gaat daar.
Ja. Die oude ziekenzaal. Kunt u me een beetje vertellen over het museum hier? Ja, ik ben er nou 5 jaar ben ik erbij zeker. Ja. Ja, en, ieder jaar hebben we weer een ander onderwerp. We Ja. hebben Broersma Transport gehad en nu hebben we vorig jaar van het scheepswerf hier. De zuivelfabriek hebben we gehad en nu hebben we dus ook onderwijs. En het volgend jaar, de Tweede Wereldoorlog, ja, volgend jaar denk ik. Oké. Daar hebben we het ook over gehad, maar ja, toen kwam corona. Dus Wat? toen mocht het museum niet meer open. Ja. Dus dat jaar hebben we 1 keer open geweest. Dus, Maar het gaat nog wel door na corona, zeg maar. ja, gaan we Oké. gewoon weer door. Oké. Gewoon doorzetten. Ja, en je had het over de Tweede Wereldoorlog. Wat was hier bedijn tijdens de Tweede Wereldoorlog? Ja, niet zoveel gebeurd. Nee? Nee. Maar hier waren natuurlijk wat een paar Duitsers, denk ik, ook naar. Ja, maar Duitsers was die helemaal. Hier was nog dus, die lijkt Ja. met een moonskip hier bij de brug. Je moest de brug bewaken. Maar ja, moest de brug bewaken, maar ja, mensen hadden hier verder helemaal geen last van. Nee, hè? Nee. Nee, dat was overal hier zo, denk ik. Als ik aan mijn beppen vroeg van, hoe ging dat? En ja, ze zei ook van, ja, ik heb eenmaal een Duitser zijn, maar voor elke night. Nee, want nou, die Duitsers hier, ja, ze ruilen ook wel eens wat spul, wat eten of zo. Ja. Ja, nee, ze hebben er geen last van gehad. Nee, dat is allemaal gewoon handel, hè? Ja, Ja. Nee, precies. maar En- kijk, van oudsher, ja, er werd hier altijd veel handel gedaan, omdat het ook het ligt direct aan het water, hè. Het is een kanaaldeur. Ja, kijk, en als het bijvoorbeeld zomerdag is, en dat is nou niet zo bot met zo, maar kijk, dan kwam die Duitsers, die kwam hier deze kant op, en het eerste dorp aan het water was Kerkensklooster Stroobos. Ja. Dus toen met in de tijd met die plezierjacht ook, dan lag het hier het weekend altijd vol met Duitsers. Maar wist je wat het is? Dat waren wel allemaal al mensen op leeftijd. Dus je is geen jongeren meer van een jaar of 25 of zo die hier komen met een plezierboot. Het is allemaal, ja, wat de grijze massa wat hier komt. Ja. Het is allemaal van het Grieze volk. Ja. En ja, dat neemt nou ook af, voor er komt zoveel niet meer uit de West uit. Nee, precies. Nee, weekends het wel West, dan lag het hier vol. Ja? En dan waren er ook wel, hier hebben we ook wel grote jachten, die kwam van Zwitserland, Zo. Italië, Zo. maar zie ze niet meer. Nee, precies. En die lagen hier dan in het kanaal. Ja, die lagen hier dan op de Friese kant, maar ook wel op de Groninger kant. Ja, Dan kijk, in de middenstand, die profiteerde er ook mooi van met. precies. Die kunnen dingen verkopen. Ja. En het gebeurt nog wel eens, dan lijken hier wel eens wat skipjes en dan komen de meesten aan met een tas van, waar is hier de supermarkt? Ja, die hebben we niet meer. Ja, nou, maar we hebben een boodschap nodig. Ja, dan moet je één op de computer. Ik zei één de Jumbo en dan wordt het wel bezorgd hier. Oh ja. Ik zei, maar wel eigenlijk met skipje voor de kerk aan de Friese streek in Stroobos. Nou, dan komen ze wel bij je. Ja, precies. Dus dan wordt het wel bezorgd. Ja, en dat kan nu allemaal, hè. Maar Ja, vroeger kon dat niet. dan kon dat niet. Nee. Nee, tijden veranderen wel wat dat betreft. Ja. Ja. Mensen worden ook luier eigenlijk, hè. Dat Ja, ze ja. alle boodschappen Dus- nou thuis Ja, krijgen. ja, Het is allemaal gemakzucht. Hè? gemakzuchtig, ja. Ja, ze krijgen alles met. Maar hoe zit dat vroeger nou met het kloosters? Want de ouders die hebben kloosters met je beiden praat, Ja, denk ik? Ja. Ja. Oké. En de vader die kwam weer uit Durp. Ja. En de moeder Night. nee, En hebben die kloosters leerd of? maar Nee, ik praat wel eens wat kloosters, maar Ja, meestal Fries. ja, Was je Fries. Fries opgegroeid? Ja. En ja, toen wat je in je jeugd leert, dat bleef je bij, dus ze praten Fries. Ja, precies. En ben er ook woorden die de kloosters hier broekt, die ze niet in de rest van Friesland broekt? Of? Nou, kijk, het was wel zo van, toen zij hier kwam, zeiden van, het is net dat ze hier wat ruiger met de woorden. Kijk, in Friesland dan zeg je van, wie had pin in het lief. Ja. Maar wij zeggen hier, we hebben zo'n pin in de Belg. Ja. En we hebben ook geen pin in de Holland, nee, pin in de Hasses. Ja. Het is een beetje wat ruiger, ja, wat grovere uitspraak Ja, zo. in dat soort Ja. dingen. Zo ja. Ja, En ook de klinkers zijn een beetje anders, hè? Dus wat meer oor, hè? ja, de groene. ja, Ja. Ja. En ja, kloosters en kloosters, stroboskers. ja, stroboskers. En woorden als touw en bouk. En ja, wat het hier ook zegt, of is toe en boom en
Wat is een boom? Is dat een boom of een... Een beam. Een beam. Ja, Beam. dat is weer. Ja, en dan een boom. Ja, boom. Boom, oké. Boom. Ja, Boom. boom. Ja. Staat een boom in het land. En daar naartoe, hoe zeg je dat? Daar hennen. Daarheen, ja. Daarheen, Ja. oké. Ja, maar dan zijn we op stroom staan even daar naartoe. Ja, Daar naartoe. Ja, daar naartoe. Net naar touw. zeg maar. Nee, daar naartoe. Oké, ja, touw is wat meer grondig. Dat ben ik gewoon ja. Ja, precies. En bijvoorbeeld zeggen. Hoe zo'n je dat is? Zeggen. Zeggen, ja. Zeggen. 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 Wij Wordt zullen die- zeggen, ja. Ben er nog meer van die lange klinkers, die zeg maar, wordt dat, met er nog oren, ben er nog andere woorden Kijk, het is wel dood. door. Ja. Hè, dan, achter het klooster zit een schaap in de sloot. Geef hem een stuk brood, anders gaat het dood. Ga je nog meer van die riemels? Nee, op het moment net. Oh, Nee. een schaap in de Een sloot. schaap in de sloot. Oh ja. Geef hem een stuk brood. En een kat, wat is dat voor dier? Een kaat of een kot of Nee, kat. een kat. Een kat. Ja, een kat. Ja, Een hond? een hond. Hond? Ja, Die een lange oor of nee, nee, hond. Hond. Ja. Moen. Ja, dat is Fries. Ja, ik zeg hong, maar dat is dan wel het Zuidwaarts. Ik kom uit Drachten, hè. Dat is Oké. dan weer een beetje anders. Maar, Ja, ja, ik probeer die verschillen een beetje op te nemen en dan wat meer te leren over het klooster, zeg maar. ja. Ik hoop dat het nu goed op de recorder komt, ik denk Ja. het wel. Maar Ja. kun je bieden nog één minuut een beetje kloosters met elkaar praten? Moest ook een kop koffie hebben, maar zij laat maar. Nou, ik ben theedrinker. Nou ja, als thee hebben best, dan moet ik maar zeggen. Dan stik aan die water opzetten, dan kan je wat thee krijgen. Ja. Met een koekje erbij. Ik heb ook wel een koekje krijgen, dat kan er ook nog wel Nou, aan. dat zal helemaal mooi wezen. Ja, dat had ik wel nog. Ik ben een dikke vreter. Goed gezond. Zo moet weten, jongen. Ja. Nou ja, zo praten we dan wat met elkaar, hè? Ja, precies. En Ja. dat zetten, is het zetten? Zetten, zetten. Zetten. Zet. Of zetten? Ja. Dus ik heb theewater opzetten. Oh ja. Maar dat zeggen, dat is wel interessant, want het is een beetje langere klinker, hè? Ja. Ik moet hem denken of er nog andere woorden binnen die dat ook hebben kunnen. Ja, Waar staat ook op de fiets niet, jongen? Als hij is van, ik blijf thuis. Zit in mij te koud. Ja, had ik wel nog. Ik ben een koolklimmer. Ja. Mooi weer, fietser. Mooi weer verder. Dat is wel echt grunnig, zo van cold en old en, Ja. en hold. En klumer. Koolklimmer. Ja, cold, klumer. Ja. Ja. Ja, dat is echt grunnig. Ja, ik heb ook geen zin om te skeuvelen met dit weer. Skeuvel, ja, Skeuvelen. heb ik ook al gehoord. Ja, maar Dat, ik sloten ben nog niet vertrouwd, moet maar rekenen. Ze zakken allemaal door die is. Ja. Naar de voeten. Ik heb wel verzoeken. Ja, wees maar voorzichtig. Nou, dat is perfect. Ik zal de opname hem eindigen. Dat praten ze daar ik wel. Ja. Maar ik heb bijvoorbeeld ik wel in Winschoten, waar ik ben boer. Ja. En dan praten ze over Dijps. Dat is echt dat hele grensloos. En dan Ja. denk ik van, bij Heimtoeper, dat komt niet verstaan. Nee? Nee. En dan kijk je in Assen werkt en dan praten ze van de platte Drents. Maar die hebben soms van die woorden. En een keer kennen ze in Gassel te de wijn. En dan kwam een keer, toen zei die vrouw te mij, geef me het kniepdeusje een aan. Kniepdeus. Ja, dat is de afstandsbediening van de televisie. Kniepdeus. Het kniepdeusje. En dat wint erin. Ja, ja. Oké. En dat krijg ze als een clippy. Een clippy. Ja, neem me mijn clippy gasolie met. Nou, een clippy door een sherrycan. Oh, Zo, ik wist net wat clippy weer, maar een clippy is door een sherrycan. ik weet wel, erin had de melk is stuk. En dan is de melkoordatum. Oh, welk stuk. Ja, Geen. maar ze hebben er wel beduidingen. Hè. Ik bedoel, ik hoor een spreekwoorden hier. Mijn beppe die had altijd ook van, oh ja, ik zwit als een barig, ik wist aan min als strieën. Ja, Zoeks. ben zo min als stro. Ja, hij die denkt altijd nog tussen Dokkum en dit lijkt een deusje in het wit. Het kan niet open, maar er moet een splinter al. Oké. Dat is een ei.
Een a- Een aai. een a- Kippen-ei. En tussen Dokkum en dit lijkt deusje in het wit. Ja. Kan niet ook, maar dan moet een splendor aan. Oké. Ja. Ze zien beiden trouwens kip of piek? Piek. Piek, oké. Ja. Ja. Dat is even hard, hè? Dat piek. Maar dat is ik wist ik het eerst. Dus Ja. is ik piek. Dus dat is een beetje, ja, dat gaat door de grens in. En dat Ja. er zit wel heel veel verbindenis in. Ik maar die beide taaltjes. Hè. Ja. Ja. Tja. Ja. En van de chemische wie, ik weet niet, wat broeken je hem bij? Bij mij. Hm? Hoe bedoel je? Ze zien je beiden chemische wie of Heimers of wij? Hij en wie. Hier en wie. Ja. Oké. Hier en wie en zie. Ja, hier Ja. weer zie. Oh ja. Ja, dat wil ik nog hem weten. En hoe zoen je beiden liggen, Lezen. Ja, lezen, lezen. net Ja, lezen. en oors, ga er maar in bij leggen. Lijn, Ja. dat wordt die erven, ja. Ja. Dat wil ik hem weten. Ja. Ja, ga hier maar in leggen. Leren, zeggen, Zeggen. ja, zeggen, Wat moest zeggen? zeggen en leggen. Ja. Hè? Dat ken ik, ben er nog meer van die eigen. Wat zou ik al in bezinnen? Even een gokje wegje. Ja. En mijn kokje wegje. Wergen, wergen, Wegje. wergen. Dan heb je dat Frieske, Dan hebben we de Frieske. maar die je zit Ja. daar, hè, op het einde. Ja, het is een mengelmoes, hè, van ja. Ja, maar dat is toch interessant. Want dan zit ik wel, ja. Ja. Maar wie voor dit om op commando in te bedenken van hoe en wat, Dat valt tegen. dat valt tegen. Ja, Hij moest zo maar rekenen, dan komen wel wat betere dagen. precies. Ja. Ja, nee, precies. Het komt ook al omhoog dat je beiden met elkaar praten. Hè? Ja. Dat valt me ook wel op dan. Dan is het beter als dat ik met je praat, want dan komt er wat meer Fries bij, zeg maar. Ja, maar ja, dat haast toch. Want dat stroopbosjes en kloosters, dat is ook wel wat Friese woorden zitten eigenlijk wel wat doorheen. Ja. Ja, van daar en Ja. waar en... En school, hè, squal, ja, school. school. Ik ben er nog meer van die woorden over. School en, ja wat, Een vogel. een vogel, Ja. ja, Ehm, Een kogel. een kogel, ja, een Kogel. kogel. maar een lange oel. Ja, Oel. een En, kogel. en wat is dit? Het vel? Dat is mijn En de hoed, hoed. ja, En op een holle? de hoed, Ik een hoed. ja, Ik een hoer. En een plakje. Een plakje koeken, plakje koeken, koeken. Ja, Ik ja. met de oel. Hè? een plakje cheese, Dus een stuk cake hebben. cake, Cake. Is het cheese of case? Of kaas? beide Nou, gewoon. beide zijn er wel. Ja. Ja, En tjerken of karken? Of tjerken. tjerken. Net karken of kerken? Of, Nee, als kerk. Ja, wij gaan hier naar de kerk. oké. Dat is gewoon kerk. En een chattel. Een ketel. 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 Een kettle? Een ketel. Ketel. Tja. En het zuster. Het Donker. duister. Ja, duister, ja, duister. Hè? Ja, dat is echt plat. Ja. Duister. Wordt later duister. En een vogel die nestelt in een... Een been. Ben je? Nee, in nest of in nest? Nest. Een nest. Maar als je jongste berg is, dan zeg je, nou, ik ga op nest. Oké, dat wel. Ja, Ja, ik ga op dat nest. is dus wel... Ja, dat is grappig, hè? Ja, Dat is wel echt grenzen, zeg maar, dat nest. Ja, zeg maar. En ik dat, ga op nest. ja, ik zeg ook oud nest, zeg maar. Als je in een oud huis is, ik oud nest. Ja. Op het nest en in het nest. En zo. Dat zeg ik wel, hè, van een oud huis. Wat nou, een nest is dat? Ja. Of een bouwval. Maar dat is ook uit het, nou uit het Grijnse stelling blijft komen, maar heel Noord-Nederland staat eigenlijk nust, behalve de Friesen. En ik heb in mijn Fries ook wel wat platte invloeden, zeg maar, van ja, nust zeg ik en dat bjatje en Spoilen, hè? hm? Spoilen. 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 Oké. Nee, maar bijvoorbeeld bjatje, dat komt dus door de Gietersen, die kwamen naar de Zuiderwaarden om te ontginnen. En die Oké. zitten in de veenindustrie. En die koen die wa van het klaas, zeg maar wat nou nog op een klaas is, boatje en boast en boissel en wattel, konden ze net goed uitspreken, dus daar hadden ze een bjattel van maken. Zo. Oké. Ja. Dus daar komt dat bij. Oh. Ja. Want ja, die gaan omke, die bent in Sint-Annepark hier, maar dan praten ze dat Beels. Ja, dat Oh. waren heel los, hè? Ja.
bultjes ook. Appeltje. Maar dat spuilen, binnen de oren klinkt, zeg maar, wordt mijn eu. Nou, zo gaat dat kolmers, hè, dan. Wat buiten en zuiden die kolmer luiden. Ja. Ja. Is dat kloosters of is dat Nee, dat kolmers? zijn Dat kolmers. is de kolmers. Dat zijn Oké. kolmers. Wat zo'n je beiden zitten? Wat woorden die mensen? Ja. Wat zouden die? Ah. En dat is Wuden Zuiden. En dat buiten en zuiden, dat hebben we net. Nee. Oké. Nee. In kolm komen ze 10 bolletjes voor een dubbeltje. Baltjes voor het dubbeltje. Oké. Broodjes, bolletjes. Ja. Wie zei je broodje? Ja. Was het een broodje? Nee, een broodje. Hè. In Strop is het een broodje. Was een broodje hem? Oké. Ja. Een broodje. En dat is hier net in Gerkesklezen, maar er zit echt verschil tussen Gerkesklezen. Ja. Ja, er zit wel Ja. verschil tussen. En hier is dat een baltje en daar is dat een broodje. Ja. Oké. Dus, maar je zou zeggen, Stroobos en Gerkesklezen, dat is praktisch in je dorp. Ja. En toch zit er verschil in. Dat is toch bijzonder. Ja. Nee, in Drachten is het ten noorden van het kanaal, is de oorzaak ten zuiden van het kanaal. Oké. Dus een werroos. Ja. Ja. Maar wat zou je nou zeggen? Wiegenberg. Oh, nee. Wat zou ik zeggen? Die stoot nog. Nee jongen, ik weet het ook niet meer. Dat is toch al bij vergeten. Ja. Kom, was de older in. Ja, joh. Dat vergeet je het. Als je nou hem erop praten, dan is dat perfect, hè? Dan ronden we daarmee af. Ja, soms wel niet binnen. Moest dan ook nog een flesje bier hebben, ook als Ja, zo'n dat is wel huis. smaak. Ja, ik ben dikke superbest. Dikke super en vreter. Als het maar gratis is, dan wil je hem wel. Ja, hè? dan wil je wel doen. Ja. Ja. Maar lekker is. Ja. Krijg een dikke beelig. En dan is het voor direct niet bra. Nee, joh. Wat verwaakt door je? Ik werk niet meer, ik ben 100% afgekeurd. Oh, Ik hoef niet weer. En ik zit in de WW, helaas. oh, Dus 43 jaar werkte op kantoor bij een houthandel. oh ja. Toen kreeg ik ontslag, want het werd minder met bedrijven. Een paar maanden later hebben we dus faillissement aangevraagd. Ja, wat een bedrijf dat bestond al sinds 1880. En de zon gewoon. Dat is kapot gegaan, ja, helaas. Oh. Spieter Ja. natuurlijk. Nou, maakt maar niet zijn schuld hoor. Maar Nee, Dan moet je weer werk zien te vinden. Ja, dat valt niet met. nee. Met 63 inmiddels. Dus, ja. Ja, nee, dat valt niet met, vooral in deze regio. Ja, hè? vooral deze regio is het heel moeilijk. Ja, En vooral kantoorpersoneel wordt helemaal niet meer vraagd. nee. Dus Ik zat op kantoor, maar ja. als je net zegt, hier is niks meer, hè? Nee. nee, het kort hier wel niet met de werkgelegenheid. Er komen steeds meer mensen op straat te staan en ja, FIMA weer eens wat. Dat valt niet met hoor. Nee. En vooral niet als er wat ouder bent, dan is dat wel een tour om weer werk te vinden. Ja. Dan valt dat niet met. Nee. Nee, precies. Want hier zitten nog wel een paar bedrijven in de. Hier zitten wel een paar bedrijven, maar ja, die hebben geen vacatures. Nee. Die hebben genoeg mensen, daar hoeft niet één meer bij. Dus ja, ik heb van vragen, maar vis dacht het net. De mensen die er wakken, ben dat inheemse Gerkskloster Stroobos of ben de Boetenpast of. De meeste import wordt hier werkt. Ja, meestal ook mensen van buitenaf. Kijk, het is zo mooi weten dat die mensen die hier werken, dat die hier ook komen te wonen. Ja. Want dan kunnen we het dorp weer uitbreiden. Ik heb ook weer een winkel hebben, dan kan hier ook weer wat meer winkels kunnen hier dan bestaan. En daar ben ik ook al een keer mee bezig geweest, maar ja, de meesten willen hier niet heen. Dat willen ze niet. En dat is best wel schande. Maar nou ja, het is ja dat wel een mooi dorp komt te wonen. Het is een mooi rustig dorp. Ja. Ja. En wie wordt het eerst van, ja, kijk, ja, het dorp nou uitbreiden, wat wonings erbij. Ja, daar wordt alles beter van. Dan krijgen we weer wat middenstand. De kroeg kan wat beter bestaan en het dorpshuis. Maar ja, als ze hier niet heen willen, ja, dan hold op, hè. Ja. Ja, dan is het niet anders. Nee, het giet, gehoord. Dat ik krijg wat is de zin, Oh. het in toepast wordt. Hoe gaat het?